Ineens stond het er. Aan de waterkant van het toekomstige recreatiegebied De Beuningse Plas staan twee nieuwe kunstwerken. Op deze locatie aan de Lagunesingel zal elke zomer tijdelijke pop-up kunst geplaatst worden. Sinds ongeveer een week staan er twee nieuwe kunstwerken aan het water in De Beuningse Plas. Voor veel mensen is het een raadsel wat er nu staat. Vooral een iets wat enge pop maakt nogal veel reacties los in de buurt. Maar wat is het nu eigenlijk en waarom staat het daar? Het gaat erover eigenlijk dat we met die enorme plastic soep zitten. En dit is dan een beeld en zelf geblinddoekt. En, hè, maar die, alle kabels, hè, zeg maar eigenlijk als slangen komen die naar je toe. En die dagen je uit eigenlijk om daar toch iets van te vinden. Om daar iets mee te gaan doen met die enorme plastic berg die wij met z'n allen gecreëerd hebben. De pop staat dus voor de vele plastic soep in onze oceanen. Volgens kunstenares Roerding zit achter elk detail een betekenis. Zo staan de onderste slierten voor de plastic soep, heeft de pop oogkleppen op wat verwijst naar de mensen die de problematiek niet zien, en straalt de torso kracht en strijdbaarheid uit zoals een ridder. Volgens Roerding is de pop ook bedoeld om de aandacht te trekken van voorbijgangers. Ja, nou, toch om mensen uit te dagen, zeg maar, van, om inderdaad er niet gewoon aan voorbij te lopen. Maar hè, zoals we eigenlijk met z'n allen doen hè, van, aan deze problematiek. Tenminste, we proberen wel wat, maar gewoon niet genoeg. En de aandacht heeft het zeker getrokken. De pop is na een week al besmeurd met modder. Buurtbewoners weten wel hoe dat komt. Het is niet echt dat je denkt een prachtig uitzicht. Zeker niet die pop. Dat andere kan ik me nog iets bij voorstellen, maar die pop vind ik een beetje eng. Nou, als ze er een bordje bij hadden geplaatst waarom ze dit hier hadden neergezet, dan is het wel duidelijker, denk ik, voor iedereen waarom ze het neer hebben gezet. En nu denk je alleen maar van, het ziet er een beetje eng uit. Roerding baalt wel van het vandalisme dat er gepleegd is en vraagt zich af hoe nu verder. Ja, dat raakt mij wel best wel, moet ik zeggen. Van, denk ik, oh jee, van... De volgende keer dat ik hier weer zal komen, dan denk ik van, oh, wat staat het er nog? Dat vind ik wel een... Ik vind het lastig. Ik weet hoe daarmee om te gaan. Moet ik het beeld alweer weghalen of niet? Ja, heel lastig. Ja,